En de bekende zangeres Cheryl Welles-Reger is vandaag naar haar laatste rustplaats gebracht. Gisteravond hebben vrienden en kennissen uit de muziekwereld een tribute to Cheryl gehouden in Osseer. Cheryl overleed op 8 juni na lang te hebben gevochten tegen een agressieve vorm van kanker. Cheryl was de dochter van wijlen Lex Reger en Nisa Reger. Ze was een miss, een model en een healthcoach. We brengen nu fragmenten van de uitvaart. Cheryl laat haar man en 3 kinderen achter. Ze werd 37 jaar oud. ATV condoleert de familie van Cheryl Welles-Reger. Mogen haar ziel in vrede rusten.